Hallo allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Ik ga een roomtour video maken. Ik heb net mijn haren gekamd, ik heb nog geen staart in mijn haar gedaan. Dus daarom heb ik het nu nog los. Als eerste wat je ziet is gewoon de deur die je open kan doen. En daarachter zit dan de sauna, een speelkamer en een balkon. En op de speelkamer ga ik altijd tv kijken. En dan heb je aan de, hier naast de deur, heb je een klok. Die ik nog van Sinterklaas heb gekregen, die hangt aan de muur. En dan... heb je hier de kast. Hier twee deuren. En dan zit mijn hele kast. Hij is echt heel erg groot. Er past echt heel super veel spullen. En daar heb ik allemaal heel veel kleren in liggen. En ook andere dingetjes, spulletjes. Playmobil en Barbie auto. Kinder voor kinderen spel. Puzzel van Disney, 99 stukjes, ligt hier ook in. Nog meer andere dingetjes, spulletjes. Spullen van Wol. Een emmer waar ooit een keer suikerspinnen heeft gezeten. Oh, er valt gelijk weer een Wol op de grond. Ik heb deze. De kopje liggen, bloempens, die blaadstiften zijn er. Dit is mijn breitas. En hier hangen allemaal vesten en jurken. Hier hangen de D-Worm kleertjes. En dan heb ik hier ook nog een laptophoes. En altijd als ik ga logeren in Nieuwveen, dan neem ik altijd mijn laptop mee. Dan neem ik hem zo mee, zo in die hoes. Deze hele grote roze ding. Mandala designer. Dat is ook een teken ding. En ik bewaar hier ook altijd. Hier in de kast mijn sportschoenen, wat pantoffels, slippers, sandalen. Die liggen altijd hier onder in de kast, de laatste plank. En dan heb ik hier aan de andere kant mijn stapelbed. Dit is wel mijn stapelbed. Ik slaap altijd hier beneden. En ik slaap altijd met de gordijntjes dicht. Dan heb ik zeg maar een eigen slaaphutje. Hier bovenop, daar slaapt helemaal niemand. Daar slaap ik ook nooit. Ik slaap altijd beneden. Als je dat daar ook bovenop kan, kan ik gelijk je hoofd stoten. Want de stapelbed is wel heel erg hoog. Maar ja, stel nou eens voor als er ooit hier iemand komt logeren, dan haalt mama deze matras van de bovenste bed eraf. Bijvoorbeeld als oma hier komt logeren, dan moet oma in de kamer van mijn zus slapen. En dan moet Esther hier zo achter mijn muur in de speelkamer slapen. En dan gaat Esther op deze matras liggen van mijn bovenste bed. Dus alleen maar daar gebruiken we het voor. En bij mijn bed heb ik ook nog een nachtkastje. Het bed van de babyborn. Oh,
En dan nachtkastje bewaar ik ook allemaal spulletjes in. Dan bewaar ik altijd een geheime dagboek. Een leesboek. Lippenbalsem, oorropjes, vaseline, deodorant. En haardingen. Een handspiegel ligt erin. Al die klittenborstel om haren te kammen. Bewaar ik altijd allemaal in een nachtkastje. En dan verder in mijn kamer heb ik dan een heel klein tafeltje met een heel groot kleed. En een roze bank waar ik dan op kan zitten met mijn telefoon. En dan daar, dat ik naast mijn bed zit, heb ik dan één hele grote bureau. Een hele grote, hele lange bureau. Met mijn laptop. Waar mijn laptop ligt. Een mooie roze bureaustoel. De babyborn, die zit daar ook nog in haar blootje. Nou, verder bij de bank nog een kleine witte open kast waar ik ook allemaal spulletjes heb. En dan bewaar ik altijd al mijn cd's. En bovenop staat dan de roze cd-speler, mijn roze disco hart. En dan heb ik ook nog een lampje. En ja, en dan is dat mijn ramen, vensterbank. Het is nu wel echt weer kut weer geworden. Maar ja, gelukkig zit ik hier binnen. Het is wel goed voor plantjes. Ik krijg de plantjes ook eens, bloemetjes ook eens een keer weer water. En ik heb ook nog. Een poef. Bij die bank. Hoe kunnen jullie dat nou zien eigenlijk? Ik zit ervoor. Ja, dat is de poef waar mijn rugzak erop zit. Daar zet ik altijd mijn rugzak neer. En dan bij mijn bureau heb ik ook nog dat stoeltje waar de babyborn kan zitten. Zodat ze daar kan eten. Ik heb ook nog een houten stoel bij mijn bureau. En daar leg ik altijd mijn kleren overheen. Die ik dan de volgende dag aan wil trekken. Nou, daar leg ik dan altijd gewoon kleren klaar. Die ik dan heel graag aan wil doen. En onder mijn bed heb ik ook nog heel veel dozen. Een doos van babyborn spullen. Een doos met Barbies, Little's Pet Shop diertjes. En een doos met mappen. Waar ik een eigen receptenboek heb. En een liedjesboek. Ja, verder weet ik het eigenlijk niet. En voor de nachtkastje ligt ook nog een mandje met klein roze hondje en robothond Zoomer. Kijk, nu zien jullie het. De zwarte-witte robothond met die kleine roze hondje daarnaast. En bij mijn bank heb ik allemaal knuffels.
Dus dit is ook een knuffeltje, een hersenmaal knuffeltje. Ik had er eerst twee, maar die andere die was alweer kapot. Ik weet niet hoe het komt. Misschien heb ik hem ooit een keer per ongeluk kapot op de grond laten vallen. Zou best kunnen. En naast het open kast heb ik ook nog dozen. Ook die Nintendo Switch doos. Grote Nintendo Switch doos. En naast mijn bank heb ik ook nog een lamp, een staande lamp. Die witte daar, die nu aan staat. Maar ik heb best wel heel veel lampen hier hoor in mijn kamer. En aan mijn kast op de kastdeur heb ik ook een spiegel. Waar ik dan in kan kijken. Ja, voor de rest heb ik alleen maar heel veel posters, animeren, tekeningen en foto's. Ja, dat is het eigenlijk alweer. Ja, dat is het eigenlijk. Dat is alles wat ik in mijn kamer heb. Of nou nee, dat is nog niet helemaal alles. Maar naast de kast heb ik nog een losse kast. Dit noem ik de opbergkast. Hier waar ik ook allemaal spullen. Spelletjes. Portemonnees. Stiften. Puzzle van Frozen. En de totem. Armbandjes maken. Nog een grote houten bak vol met kleurpatronen. Een doos met armbanden erin. Ik heb ook een 3D-film als ik naar de bioscoop wil gaan en een 3D-film is. Hier heb ik ook spelletjes, domino en mikados van die stofjes. En allemaal kaarten, vriendenboekjes. Squishies, fidget spinner, Bella Blast van Hello Kitty. Ja, vooral allemaal heel veel troep. Dan heb ik ook nog allemaal hele grote laadjes. Knutsella, tekenla, make-upla, werkla. Nou, in die werkla zit ook gewoon allemaal heel veel schriften in. Bij mijn bureau heb ik ook nog heel veel mappen. En een kalender die van Focus is. Waar ik werk. Ja, het is weer het is zo lekker. Het is alweer kut weer geworden. Maar gelukkig ben ik hier binnen en zit ik hier droog. En dan zitten we wel weer goed voor de plantjes en de bloemetjes die weer water krijgen. Maar het is wel weer heel jammer dat dat moet in de lente. Ik verlang wel heel erg naar de zomer. Oh, dit was het eigenlijk alweer. Nou, soms zet ik ook een cd'tje op. Ik heb heel veel cd's, een cd-speler, een knalroze en een knalroze disco hard. Die zet ik dan ook aan bij de muziek.
Ja, en onze bank is gewoon voor om te chillen. Met mijn telefoon in mijn hand. Nou, dit was dan de video. Ja, onder die bank, onder die bed heb ik allemaal heel veel dozen met Barbies. Pet-shop-diertjes, babyborn spullen. Maar dat heb ik denk ik al verteld. Ja, in die kast zit dan de Playmobil in. In die bruine, grote bruine houten kast. Maar verder heb ik allemaal heel veel knuffels. Op mijn bank en op mijn bed heb ik altijd allemaal heel veel knuffels. Alleen mijn bed moet ik nog opmaken. En dan daarna moeten de knuffels nog terug op het bed. Ja, verder heb ik allemaal heel veel posters door de hele kamer. Ik heb alle muren, allemaal tekeningen en foto's. Nou, hopelijk vonden jullie deze video leuk. Als jullie het een leuke video vonden, doe dan een blauw duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal onder deze video als je nog niet geabonneerd bent bij mij. En klik naast abonneren ook nog op het belletje. En als je daarop klikt, klik dan op alles. En dan mis je nooit meer een video van mij. Blijf altijd op de hoogte. Dan krijg je altijd een melding op YouTube dat ik een nieuwe video heb geüpload. En dan zie ik jullie allemaal bij de volgende video. Zie ik allemaal de volgende keer weer. Doei!